Ik ben Marianne Scholten. Ik ben nu 52 jaar oud. En in november 98, dus alweer 28 jaar geleden, werd ik 's morgens wakker. Omdat ik dacht dat er iets niet goed met me was. Maar ik wist niet precies wat er aan de hand was. Ik voelde wel dat er iets griezeligs met me ging gebeuren omdat ik niet goed kon ademhalen. Toen ik uit bed opstond en in de spiegel keek, toen bleek ineens dat mijn oog helemaal scheef stond, mijn mond helemaal naar beneden hing en dat ik eigenlijk het gevoel had dat ik aan het stikken was. Ik had meteen het idee van ik heb een beroerte. Dus ik ben weer in bed gaan liggen en het werd eigenlijk al erger. En toen ben ik met mijn toenmalige man naar de huisarts gegaan en die herkende het onmiddellijk als de ziekte van Bell. En heeft me toen doorverwezen naar het ziekenhuis. Daar kreeg ik de opdracht om in ieder geval een aantal weken rust te nemen en op bed te liggen en vooral niets te doen in afwachting van hoe het zich zou ontwikkelen. En ik kreeg alleen maar een kleine antiviruskuur om te kijken of dat voldoende was. Na die aantal weken bleek al gauw dat er eigenlijk niks veranderde. Ik kon erg weinig. Ik was helemaal zonder energie. Ik was niet in staat eigenlijk om te douchen. Niet om te eten. Dat deed ik door een rietje, want ik hield geen eten in mijn mond. Ik kon het niet kauwen. Slapen kon ik niet omdat mijn oog open bleef staan. En ja, ik raakte alleen maar meer vermoeider en meer vermoeider. Ik ben ook naar een oogkliniek gegaan omdat mijn oog op uitdrogen stond, omdat ik hem niet dicht kreeg 's nachts. Daar heb ik druppels voor gekregen. Dan moest ik elke dag druppelen om maar een beetje traanvocht te krijgen. Bij controle in het ziekenhuis werd uiteindelijk vastgesteld dat ik een zware belparalyse had gekregen. En dat ik alleen maar met rust zou dat weer goed komen. Maar dat kon maximaal 6 maanden duren. Als het daarna niet over was, dan was het een blijvende belparalyse, werd mij verteld. Nou ja, helaas werd dus vastgesteld na verloop van tijd dat eigenlijk de verschijnselen allemaal niet weggingen. Ik kon nog steeds heel slecht eten. Ik kon ook bijna niet praten, want articuleren dat kon ik niet. Op dat moment had ik net een kind en die begon te praten, maar het woord pap kon ik niet uitspreken zonder op deze manier de letters P te vormen. Ik heb toen een therapie gehad om weer te leren praten. Hetzelfde wat mensen krijgen die een hersenberoerte hebben gehad. Dat heeft wel wat geholpen, maar ik bleef ook andere verschijnselen hebben. En dat was vooral dat ik geen geluid kon verdragen. Dat ik intense pijnen in mijn hele gezicht had en vooral achter op mijn hoofd. En ik kon eigenlijk met niemand in een bepaalde ruimte zijn. En zeker niet ruimtes waar TL-licht was of waar veel mensen samenkwamen of waar het plafond laag was. Of waar bijvoorbeeld laminaat op de vloer lag, waar klikkende hakjes op kwamen. Op straat met een beetje wind, dan was ik ook al gauw weer naar binnen. En het gevolg was dus dat ik, omdat ik ook geen televisie kon kijken, boeken niet meer kon lezen, mijn muziekinstrument, dwarsfluit niet meer kon bespelen, dat ik eigenlijk in een soort isolement kwam, omdat ik gewoon nergens naartoe kon. En dat was voor mijzelf heel vervelend, maar ook voor mijn nog jonge kind en voor mijn man op dat moment. Ik heb heel veel dingen geprobeerd. Ik heb heel veel therapieën gevolgd, acupunctuur, ik ben bij een pijnpolie geweest, alles, maar het bleef eigenlijk altijd hetzelfde. Elke dag werd ik wakker en dacht ik, nee, niet weer die pijn. Of 's nachts moest ik altijd slapen en mijn ooglid zelf dicht doen om maar een beetje tot rust te komen. En ja, dat was gewoon zo'n vreselijk leven altijd met de pijn. Niks kunnen doen, niet auto kunnen rijden, niet weg kunnen gaan. Dat ik op een gegeven moment besloot dat ik eigenlijk gewoon niet meer wilde leven. Ik was er helemaal klaar mee. Ik kon mijn kind niet aan daardoor en nou ja, het had gewoon helemaal geen zin meer. En eigenlijk liep ik dus een paar weken rond met het idee van nou, ik ga stoppen met leven. En toen dacht ik, goh, laat ik toch weer eens kijken op internet, want toen ik ziek werd was er geen internet. En toen zag ik ineens zomaar de website over belparalyse en kwam ik bij de Crystal Clinic terecht. En ik dacht, nou, dit is wel wonderlijk, dit ziet er zo mooi uit, hoe mensen daar op foto's van het een
van een scheef gezicht zeg maar weer naar een mooie lach terugkomen. Dus ik dacht, ik ga het gewoon proberen en ik doe een intakeformulier versturen. En ja, ik was blij verrast dat ik eigenlijk heel snel gebeld werd en op een intake mocht komen. En ja, daar heb ik mijn verhaal verteld. En toen ja, was het dus zo dat ze met mij wilden proberen om te kijken of het beter kon worden. En nou ja, ik zie hier het resultaat al. Ik heb 6 behandelingen gehad. Heel veel werk ook wel zelf gedaan, omdat dat vooral belangrijk is. Je leert hier hoe je het moet doen. En het leren is niet moeilijk, maar daar moet je wel voor gaan. En ja, ik heb geen pijn meer. Ik eet, ik leef. Laat dat vooral belangrijk zijn. Ik kan weer luisteren naar muziek. Ik kan soms alweer muziek maken. Ik kan naar verjaardagen, ik kan naar feesten, naar concerten. Het maakt allemaal niet uit. Ik doe het nu allemaal. Ik sta nooit meer op met pijn. En ja, mijn hele leven heb ik terug. En wat heel mooi is, dat ik ook weer op foto's sta. Ik heb jarenlang geen foto's van mezelf laten maken. En nu doe ik ook gewoon deze film, omdat ik wil dat iedereen weet dat dit mogelijk is. En dat je gewoon weer gelukkig kunt zijn en weer kunt durven lachen. En dat het gewoon goed voelt en dat dat helemaal vanuit je hart en uit je ziel helemaal komt, omdat je weer mag stralen om wie je bent en hoe je eruit ziet. En dat geeft zoveel ja, energie en geluk in het leven. En dat wil ik iedereen meegeven.